Hey en superleuk dat je kijkt naar deze nieuwe Sims 4 aflevering. Vandaag is het een extra speciale aflevering, want zoals jullie weten is laatst het nieuwe uitbreidingspakket Sneeuwpret uitgekomen. En ik ga vandaag verder de wereld Mount Komorebi ontdekken samen met mijn Sims 4 familie. Deze video is dus in samenwerking met EA en ik ga dus straks met mijn familie op vakantie naar Mount Komorebi. En ik heb er super veel zin in en als je dat ook hebt, druk even op het duimpje omhoog en vergeet je niet te abonneren. Het is vandaag gewoon een hele normale woensdag, maar we gaan eventjes allemaal lekker vrij nemen, zodat we op vakantie kunnen. Nemen we eventjes een snipperdag van school. En dat gaat Mila ook eventjes doen. Zo, zij hebben al een vakantiedag opgenomen. Komt in het echt maar zo makkelijk. Emily gaat dat natuurlijk ook doen. En dan gaat Jasmine eventjes bellen, zodat we op vakantie kunnen gaan. Op vakantie gaan. We gaan gewoon lekker met ons gezin. Dus met Mila, Yara, Jessie en Emily. Deze vakantie hebben ze ook wel echt eventjes verdiend. Want ze zijn wel eventjes aan wat rust en ontspanning toe, denk ik. Of ze hebben juist misschien zin om heel actief te doen. Maar dit is dus ook gelijk een nieuwe functie. Je kan gewoon naar de echte vakantiewerelden, zeg maar, op vakantie gaan. Of je kan gewoon naar een woonwereld gaan. En dat kan dus bijvoorbeeld in Mount Komorebi. Want hier heb je van die huurhuizen die je dus gewoon per dag kan huren. En je kan ook van die huurhuizen dus in een andere wereld zetten. Zodat je daar ook naartoe op vakantie kan. Maar ik ga vandaag natuurlijk lekker op wintersport. En we hebben twee huizen. Qua slaapkamers en zo zijn ze hetzelfde. Deze is ietsje goedkoper. Ik weet niet welke leuker is. Maar ik ga denk ik gewoon in de duurste. Ik ga ervan uit dat die het leukste is. Misschien ook niet, maar laten we gaan. Ik heb er heel veel zin in. We gaan één dagje lekker op wintersport. En daar zijn we dan. Oh my god, wat is dit schattig. Dit is zo'n leuk huisje. Het is zo leuk ingericht. Wauw, ik wil hier wel gewoon wonen. Zo leuk vind ik het. Toch? Vinden jullie niet? En hier heb je ook weer zo'n tafel waar we dan hotpot kunnen eten. Nou ja, de pot gaan we niet eten, maar het eten wat erin zit natuurlijk. Dan kan je met z'n allen hier gezellig zitten en genieten van de hotpot. En dat kan je dus voor één doen of met anderen. Oh, hier zie je ook bepaalde smaken. Ja, ik weet niet precies wat het inhoudt, maar goed, dan hebben we nog de bovenverdieping. Een slaapkamer met tweepersoonsbed. Hier nog één en hier een slaapkamer voor kinderen. En we hebben nog een heel schattig huisje hier. Oh, dit is echt een soort chill schuurtje of zo. Met een open haard. Wauw, dat is echt super leuk. Dat wil ik in het echt wel. Dat je gewoon zo'n tuinhuisje hebt. Of nou ja, huisje. Dit is echt wel een tuinhuis gewoon. En dat je daar gewoon lekker kan chillen met open haard en vrienden. Nou, helemaal leuk. Maar goed, in de vorige sneeuwpret video heb ik natuurlijk de actieve dingen hier allemaal gedaan. Zoals skiën, sleeën, berg beklimmen. En vandaag ga ik me dus meer focussen op de relaxte dingen die je kan doen. En wat ook wel heel leuk is aan deze vakantiehuis, je kan gewoon zo hier uitlopen en dan ben je meteen hier bij de beginnerspiste. Of je kan meteen gaan klimmen. Ik denk dat ik Mila eventjes ga laten snowboarden. Zal ik dat doen? Ja, Mila gaat eventjes snowboarden. Emily die blijft denk ik bij Yara. Oh, die zit ook al hotdogs of zo te maken. En Jessie moet helaas even binnen blijven. Want ze is een vampier en ze kan niet tegen het zonlicht. En dan gaan wij ondertussen met Jasmine eventjes erop uit. Want wij gaan naar het Onze badhuis. Het Sutefani Onze badhuis. Zo, daar is ze dan. Nou, Jasmine kan echt wel even een relaxte dag gebruiken. Want nou ja, zij heeft zoveel meegemaakt de laatste tijd. Ze moet voor zoveel kinderen zorgen. Ze heeft het zo druk en ze moet ook nog werken. Dus als iemand hier even een relaxed dagje verdient, dan is Jasmine dat wel. En dit is dus het Onze badhuis. Nou ja, dit is een plekje waar je even lekker kan zitten. Ook met een open haard. Een hele leuke open haard ook wel. Oh, Mila kreeg een snowboard van een skihut alleen. Ja, Mila die zit dus hier te snowboarden. Oh, daar gaat ze. Kijk, wat leuk. Oh, en ze, oh, ze valt niet eens. Ze doet gewoon gelijk helemaal in één keer goed, joh. Maar ja, terug naar Jasmine. Dan hebben we hier, ja, de wc's, wasbakken. Hier kan je gaan zitten. En dit is, ja, dit zijn kluisjes, denk ik, natuurlijk. Hier kun je lekker bij de open haard weer zitten met lekker ontspannen muziek. En hier heb je, oh my god, het warmtebron. Kijk nou hoe leuk. Oh, hier wil ik echt zo graag nu in zitten. Jullie willen niet weten. Ik heb thuis zelf in de tuin ook een jacuzzi staan. Een bubbelbad dus. En dat is zo lekker. En als ik dit zie, heb ik gelijk weer zin om daar ook in te zitten. Maar ja, dit ziet er wel nog relaxer uit. Het is zo lekker in de sneeuw. In zo'n warmtebron met die stenen. Ja, ik heb er nog nooit in gezeten. Maar het ziet er heel lekker uit.
Oh, het is gebruikelijk dat Sims zich afspoelen of wassen voordat ze plaatsnemen in warme bronnen. Oh, sorry, dan moet ik eerst hier eventjes mezelf afspoelen, denk ik. Nou, Jasmine is eventjes zichzelf aan het afspoelen, want dat, ja, ze was al heel erg schoon, maar dat is blijkbaar belangrijk om te doen. Nou, ik snap het ook wel, want je wilt niet allemaal viezigheid in je warmtebron. Nou, dan mogen we er nu wel in, toch? Hier zitten ook twee hele leuke tieners in het bad. Dit is Kiyoshi Ito en dit is Kaori Nishidake, denk ik. Ik weet niet waarom ik de hele tijd deze melding opnieuw krijg, maar oké, sorry. Het haar van dit meisje is zo ontzettend mooi. Wauw. Oké, maar Jasmine zit in de warmtebron. Nou, ze geniet hier wel echt optimaal van hoor, moet je er zien. Ze is ook blij door te ontspannen in de warme bronnen. Nou, dat snap ik. Oh, Mason belt me. Wil je op een afspraakje gaan? Oh, dat was zo raar in de vorige aflevering. Ik denk dat jullie het meegekregen hebben. Dat hij ineens Jasmine ging zoenen en zo. Heel vreemd. Maar nee, we gaan nu eventjes niet op een afspraakje, Mason. Sorry. Oh, Mila die is ook hier naartoe gekomen. Die heeft denk ik ook zin om in de warmtebron te zitten. Nou, dat mag natuurlijk. Ze heeft al gedoucht. Ik snap het wel dat je na dat snowboarden even lekker hierin wil zitten. Dat zou ik ook wel willen, ja. Zo, ze komt er even lekker bij. Oh, het is helemaal vies geworden. Vies gespot door onrein in de warme bronnen te worden betrapt. Oh, maar ze heeft net gedoucht. Heeft ze niet genoeg gedoucht? Ze heeft letterlijk dit water groen gemaakt. Oh, dat is heel erg. Oké, ze moest dus echt helemaal brandschoon zijn voordat ze er eigenlijk in mocht. Oh jeetje, wat erg. Nou, Mila, dan moet je er maar weer uit, denk ik. Want je hebt het helemaal smerig gemaakt. Oh, Jasmine wordt ook boos. Oh, die wordt boos op dit jongetje of zo. Die mag er niet in. Oh, ze voelt zich ook heel ongemakkelijk door de vieze bron. Ja, ga er dan maar snel uit. Want ja, je hebt het vies gemaakt. Oh, deze man heeft er net iets ingegooid. En nu is het weer schoon. Nou, dat is fijn. Bedankt. Hoe heet je nou ook hier? Oh, dat is ook de onzenbeheerder. Nou ja, sorry in ieder geval dat ik het zo vies had gemaakt. Nou, volgens mij zijn ze wel eventjes lekker ontspannen. Dan gaan we nu eventjes terug naar ons huisje. Want dan kunnen we daar misschien eventjes gaan eten. Oké, eens kijken. Want ik wil wel heel graag hotpot natuurlijk eten. Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Oké, Jasmine gaat eventjes hotpot bereiden. Hotpot met anderen. Ja, ik weet dus niet zo goed het verschil tussen al deze dingen. Ik doe wel gewoon Oden. En dat gaan we dan natuurlijk met z'n allen doen. Ik weet niet of Yara er ook bij kan zitten. Eigenlijk, oh, wie is dit? Die moet er helemaal niet bij. Ik weet niet wie dat is. Maar goed, we gaan het zien of Yara er ook bij komt zitten. Dat zal wel heel erg grappig zijn. Oh, zij zitten al te wachten. Ja, even geduld, meiden. En, oh, ze gaan er allemaal zitten. Wat lief. Oh, gaat Yara er ook bij zitten of dat niet? Oh nee, die gaat erbij staan. Ah, we hebben hotpot. We hebben Oden. Ja, hotpot is dus dit. Dat zit in een hete pot. En dat blijft heel de tijd warm. En nou, daar kan je volgens mij zoiets van opscheppen. Oh, ja, ze hebben allemaal wat hotpot gepakt hoor. Nou, lekker eten, dames. We zijn eigenlijk met alleen maar meisjes, hè. Wat grappig. Oh, kijk, ze pakt ook een bakje. Oh, wat schattig. Gaat ze... Oh, ze gaat alleen niet op het kussentje zitten, maar net ernaast. Nou ja, ook prima. Zo zit ze er ook gewoon bij, toch? Oh, ze voelt zich nu wel ongemakkelijk door de stinkende luier. En het is koud. Ja, die stinkende luier, dat begrijp ik. En koud, dat begrijp ik ook. Er zit een verwarming. Ik zet eventjes dit aan. Ik denk... Ja, dat is zeker een warmtebron. Nou, dat is fijn. Ze voelt zich gelijk weer helemaal goed. Verwarmde ruimte. Nou, wat leuk joh, zo'n kachel. Die heb ik in mijn eigen huis ook nodig. Want daar hebben ze het ook steeds koud, volgens mij. Ja, je kan ook gewoon zo'n normale verwarming nemen. Ik vind dit ook wel grappig. Zullen we maar eventjes Yara haar luier verschonen dan? Want iedereen voelt zich ongemakkelijk. Hier, Jessie is al helemaal boos op Yara. Dat ze een stinkende luier heeft. Ja, maar dit is wel gezellig, toch? Ik wil ook zo dineren met hotpot aan zo'n tafel. Ja, het is dat ik het niet heb. Maar ik zou het wel leuk vinden. Zo, de luier wordt verschoond hoor. Wordt allemaal geregeld. Ja, ik weet een hele vieze luier, Emily. Maar ja, het moet maar eventjes. Zo, nou dan kan iedereen nu weer verder aan de hotpot. Wat... Oh, ze is heel erg moe. Oh jeetje, nou dan moet ze naar bed. Alleen ze heeft geen bed. Hier kan ze niet op slapen natuurlijk. Oh, dat is een beetje een probleem. Nou ja, dan moet ze maar een dutje doen op de bank. Dat kan wel. Oh, lief, ze zijn aan het spelen. Zo schattig. Oh, Mila heeft weer vlees gegeten. Oh nee, ze is vegetariër. Oh, sorry Mila. Ik wist niet dat hier vlees in zat. Oden, ja, ik heb geen idee wat het is. Ik zie het ook niet echt goed. Maar blijkbaar zat er dus vlees in. Oh my god, I'm so sorry.
Jesse heeft een beetje dorst. Nou, gelukkig heb ik nog een plasmapakket. Hier gaat het trouwens ook goed mee. Ze moet alleen nog niveau 4 bereiken van de vampierkennis. En 5 dagen achter elkaar niet diep drinken zonder toestemming. Nou, dat moeten we dan maar even volhouden. Maar met die plasmapakketten moet dat vast lukken. Weet je waar ik trouwens nog wel benieuwd naar ben? Want we kunnen hier natuurlijk heel veel lopen. En ik had hier toen ook vorige keer iets gevonden. Ik weet niet waar het helemaal is. Dat zal wel heel ver weg zijn. Maar daar wil ik eigenlijk wel even naartoe. Oh ja, hier is het. Met die apen of zo. Ja, ik weet niet wat het is. Maar ik denk dat ik daar eventjes naartoe ga lopen met Jasmine. Het is wel ver. Maar dan gaan we gewoon even lekker een wandeling maken. Dat is ook wel eventjes ontspannen. Zo'n wandeling door het soort van bos. Oh, kijk nou. Ik heb Yama-chan gevonden. En hij is weg. Ik wilde net een selfie ermee gaan maken. Maar dat kan dus niet meer. Hij is al weg. Dat is een beetje jammer. Informatie over het volgende festival krijgen. Ja, je hebt dus ook festivals hierin. Eigenlijk hetzelfde als wat je met stedelijk leven hebt in... Oh! Zo, gaat lekker meid. Hetzelfde wat je in San Mishuno hebt. Dat heb je hier dus ook. Oh, Mila gaat nu skiën of zo. Oké, nou, succes ermee. Oh, kijk, hier kan je allemaal soorten wandelingen doen. Je kan een meditatieve wandeling doen. Over het oefenpad joggen. Naar een natuurlijke grot wandelen. Historische gedenkplaats. Ik doe even een meditatieve wandeling. Want dat is wel lekker ontspannen natuurlijk. En ja, dan kijk ik wel even waar ik allemaal langs ga lopen. Je hebt dus verschillende soorten. Ja, het staat hier ook. Een natuurlijke grot. Grotstandbeeld. Een gedenkplaats. Nou ja, misschien dat we daar allemaal wel vanzelf langslopen, dat zullen we zien. Trouwens, Jessie die kan nu natuurlijk ook eventjes gaan snowboarden of skiën of wat ze ook wil doen. Want het is nu avond, dus ze kan niet meer verbranden in de zon. Zal zij dan maar eventjes gaan skiën of zo? Leuk toch? Intussen is Jasmine echt een hele wandeling aan het maken. Op haar hakken ook nog in de sneeuw. Ik weet nou niet of dat zo ontspannen is, maar goed. Volgens mij geniet ze er wel van, dus het zal wel goed zijn. Ze gaat nu hier naartoe lopen. Dan heb je hier weer een bord. Je kan hier ook nog dingetjes opgraven en zo. Dan zou je wel weer wat bijzonders kunnen verzamelen. Wat? Jasmine is wat vuurvliegjes tegengekomen. Oh, waar dan? Oh, daar zijn ze! Kijk! Oh, vuurvliegjes. Zo mooi. Ik heb die laatst dus voor het eerst in het echt gezien. Toen was ik in New York. En er waren echt wel vuurvliegjes. Die gingen dan gewoon steeds naar beneden. En dan gingen ze weer omhoog. En dan gaven ze ineens licht. Zo bijzonder. Was echt heel grappig. Oké, maar waar zijn nou die apen? Ik ben echt helemaal weer verdwaald. Oh, hier zijn ze. Volgens mij is ze er al bijna. Oh, ze was er letterlijk al gewoon. Oké, nou, we zijn hier bij de apen. Zullen we er eerst maar eventjes naar kijken? Ja, ik ben benieuwd of je in die grot kan. Ik denk het eigenlijk niet. Maar je weet het niet. Ik ga eerst een selfie nemen ermee. Zo, upsakee, hartstikke leuk. Zullen we dit ook eventjes aan onze Simstagram verhaal toevoegen? Zo, eventjes dit delen met onze volgers. Die zullen dit vast ook wel leuk vinden om te zien. Beste foto ooit? Nou, dat vind ik ook. Ik vind het wel leuk, zo'n selfie met zo'n apenbeeld. Oké, maar we kunnen ook schreeuwen en naar echo luisteren. Dat ga ik even doen. Ah, je hoorde echt zo'n echo. Wat leuk. Maar we kunnen dus ook een offer brengen. En dan kunnen we iets geven. Ja, ik weet niet wat ik moet geven om in de grot te mogen. Ik heb heel veel random dingen in mijn inventaris. Zal ik een wortel geven? Of wordt hij dan boos misschien? Ik weet het niet. Oh, ik heb het letterlijk in een cadeautje gelegd. En? Krijg ik nu iets? Zo goed als niets door een zeer armzalig offer te brengen. Oké, het was dus niet goed. Het moet een beter offer zijn. Maar wat is beter? Een kledingstapel ook niet. Robotonderdeel. Nou, ik denk dat dat ook niet helemaal goed was. Heb ik nog iets echt bijzonders hierin? Ik heb alleen maar een grote dierendrol. Oh, zou ik dat geven? Dat is echt heel erg. Is dit nog iets bijzonders? Oh, dit is een bijzondere, een zeldzame schelp. Misschien werkt dat. Nee. Nee, alles wat ik te bieden heb. Nee, het is ook niet goed. Nou, maar dat was toch best zeldzaam, die schelp. Nou, ik weet niet hoe ik erin kom. Misschien dat jullie het al ontdekt hebben, maar dat moet ik dan maar voor een andere keer overlaten. Zij gaat nu weer eventjes terug naar de accommodatie, want ze is ook heel erg moe. Oh, kijk, Emily die zit in het leuke huisje. We zitten wel in eentje, dat is weer een beetje sad, maar... Oh, Jessie is heel verdrietig door een hele slechte ski-prestatie. Ach meid, maakt toch niet uit, het is je eerste keer. Nou, ik denk dat iedereen maar weer terug naar huis moet gaan, want het is 1 uur 's nachts alweer. De tijd gaat veel te hard. Ja, dit mag dan ook weer even uit, want jij moet ook gaan slapen, lieve Emily. Het is veel te laat. Oh, kijk nou! Joey is hier ineens. Oh, wat lief dat hij zomaar komt. Ik wist helemaal niet dat hij er was. Maar blijkbaar is hij er. Zou ik hem dan maar uitnodigen om te blijven slapen? Dat is wel zo lief, toch?
Nou, Mila die is er weer. Die gaat meteen lekker, maar in het kinderbed slapen dan. Maakt ook niet zoveel uit, toch? Want dan kan Jasmine dadelijk hier of zo. En dan kunnen Emily en Joey hier. Joey blijft logeren, dat is wel heel erg gezellig. Jasmine die komt er ook aan hoor, maar... Oh, ze glijdt weer uit. Hoe kan dat nou elke keer? Ja, je moet ook niet op je hak hier lopen, dat is ook niet slim. Maar ze komt eraan. Ja, ze moest natuurlijk best wel ver lopen. Nou, zij zitten nog lekker te ontspannen hier bij de tv. Open haartje aan. Het is wel echt op 2 uur 's nachts, maar... Nou, Jasmine is er hoor. Ze heeft het gered. Ze gaat meteen naar bed, want ze is helemaal kapot. En Emily, die gaat ook lekker naar bed. Ze gaat natuurlijk lekker naast Joey slapen. Die ligt hier al. Snap ik ook, want het is echt heel laat. Nou, het was een vrij ontspannen dag. Alleen Jasmine heeft best wel veel gelopen. Dus dat was wel weer een beetje actief. Maar ik denk dat iedereen er wel van heeft genoten van dit dagje wintersport. Ik vond het echt hartstikke leuk. En het is echt super leuk om hier naartoe op vakantie te gaan. Oh, ja, Jessie heeft weer een driftbui. Oh, dat gaat ook niet helemaal lekker. Ze is wel een echte puber, hè? Met de driftbui. Maar ja, dat komt allemaal wel weer goed met haar. Ik vond het echt super leuk. En de Sims 4 sneeuwpret is dus nu te koop. Hij is nu al een week uit en ja, je kan echt super veel leuke dingen doen. Ik blijf nieuwe dingen ontdekken, dus dat is echt hartstikke leuk. Zeker een aanrader. En druk natuurlijk even op de duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En vergeet je niet te abonneren. En hopelijk tot de volgende keer bij een nieuwe video. Doei doei!